Lessen part 2. Hey yo, mensen zijn onzeker, toch bouwen mensen steden altijd groter willen worden, maar een kleinigheid negeert. Zelf een kind is niet meer veilig, denk aan televisiebeelden. Wij zijn met de tijd, maar toch was vroeger beter. Waarom komt meer en meer voor, gevolgd door een vraagteken? Waarom? Ja, eigenlijk zou ik het graag weten. Blind voor de feiten, maar mijn ogen waarnemen. Het volk is en het volk zal spreken. Vlaggen naar beneden, grenzen openbreken. Iedereen gelijk is, gelijke rechten geven. Iedereen verdient de kans en een plaats op deze wereld. Dus waarom zijn er mensen die nog op de straat leven? Dan kan je zoon of dochter, misschien je beste maat, je vrouw die je zo lief hebt en ook die gast op straat. Die vreemdeling is uiteindelijk zo vreemd niet. Gewoon de taal verschilt die hij leerde als een baby. Ze zaten in dezelfde klas, dezelfde miserie. Maar een goed woord is te veel na het lange jaren weerzien. Kevin is nu vader in een ideale leefskring, maar Brahim wordt nog steeds gegaat door zijn omgeving. Nummer 1 is degene waarover men altijd praat. Nummer 2 is al lang vergeten in een gandomdraai. Nummer 3 kent niemand die, hij is enkel een getal. Oud nieuws voor de meest, ergens in de mist vergaan. Net als de liefde tussen Annelies en Jordi. Ze wilden samen aan een kind werken, maar het kon niet. Frustraties werden groter, ze sliepen niet meer samen. En wat er ooit geweest zijn enkel de verhalen. Jan is businessman, heeft de smaak te pakken. De wereld als een voetenmas, morgens wordt hij wakker in een leeg huis. Plots is Jan een arme stakker, want alleen is maar alleen. Dus is alcohol zijn makker en Ahmed zit al maanden in Tuzet. Kanker op de longen, maar ook nog zijn sigaret. Alleen Allah kan hem redden, maar hoort al als een gebed. Toch blijf Ahmed geloven, ook al weet hij dat hij sterft. Ken je Clara? Die op de hoek van de straat staat, iedereen mag binnenrijden. Net als in een carwash. Clara is een goer, maar ook moeder van Nathan. Dus denk 2 keer na voor je neukt met zijn mama. Ik weet het, ja de feiten zijn hard, maar de massa die spreekt niet, dus ik zeg mijn gedacht. Feiten zijn hard.